Zo'n 2000 jongeren binnen politie, gemeenten, verzekerings- en watersportbranche dwaanden met een nieuwe aanpak en dat docht vertuten. In 2010 hebben we 19 verdachten kunnen aanhouden. Dus een echt een hele grote groep geweest. En die hebben we persoonlijk begeleid, zou ik maar zeggen. Waardoor in 2010 de eerste daling echt begon in te zetten. En 2011 een spectaculaire daling. Van 174 naar 100 stellen boten en van 178 naar 115 boeten boordmotors. Het gaat vaak om netwerken van dieven en helers. Een criminoloog heeft nog eens gekeken van hoe werkt dat nou in zo'n netwerk. Wie zet nu iets af, wie steelt nu iets, wie verkoopt nu iets. Wat blijkt is dat de registratie dus volstrekt onvoldoende is. Maar daar wordt ik al wat op dien. De QR-code geeft een koppeling naar onze website toe. En eigenlijk met elke telefoon die een cameraatje heeft, die kan door middel van die QR-code nagaan of het schip wat ze zien inderdaad het schip is wat erbij hoort. En als die als gestolen staat geregistreerd. Dat is al hier te zien op vtrace.nl, dat ik boten zonder QR-codes geregistreerd worden kunnen. Wat ook minstens net zo belangrijk is dat het terugvindpercentage omhoog kan. Je kan je voorstellen als een schip gestolen wordt en er wordt opgegeven de Poseidon, blauw van onder, wit van boven. En je gaat daar naar zoeken, dat is natuurlijk zoeken naar een speld in een hooiberg. Het kan heel best zijn dat hij die kleuren al lang niet meer heeft en dat hij die naam al lang niet meer draagt. En dat je gewoon binnen een paar dagen je eigen schip niet eens meer zou herkennen. Verder werkt de politie met lokboten en lokboetenboordmotors. En havenmasters en bregenwippers door een mooi om burgernet op het wetter. Nou, we kijken even met een telefoontje en dat op een gegeven moment een bepaalde calamiteit op het water is. Of er is een boot gestolen of mensen worden vermist. En dan wordt er heel keurig gevraagd van als wij uit willen kijken naar die mensen. En als op een gegeven moment, als wij zelf iets ontdekken of we komen iets tegen, dan kunnen we de politie bellen. De politie wijst erop dat meesten zelfs naast de registratie, boord en motor goed op slot zetten moeten.